wem heb ik het genoegen zo vroeg aan het ontbijt te zitten? Goedemorgen, Maurice Voesterman, secretaris van de Katers. Veel zin op speciale uitnodiging, omdat we sinds 2 jaar samen met de KUL organiseren. Het Leedjesfestival, waar leden van de UL en de Katers aan deelnemen. En we zijn als helwerkende ULE zijn we ook uitgenodigd bij deze mooie dag. Nou, wie is dat nu zo vroeg aan een ontbijt met spek met eier? Ja, heerlijk. Spek met eier is altijd goed, hè? Ja. Zeker als je een zware avond hebt gehad. Ik heb begrepen dat gisteravond hier een leuk feestje is geweest. We hebben zelf intern ook een leuk feestje gehad. Dus ja, dan is het altijd belangrijk om een goede boom te leggen. Want vanmiddag komen we met de vereniging naar de receptie, jubileumreceptie. En dan gaan we ons wel presenteren. Ja, maar we zijn nu te gast bij de UL, hè? Maar wie ziet het katerseizoen eruit? Nou, het katerseizoen is dit jaar heel speciaal. Buiten onze normale reguliere activiteiten organiseren we voor 2 weken het LVK. Dat inmiddels goed verkocht is. Dus dat is een fantastische happening met 7.500 man. En de dag daarna hebben we weer Fout of Goud, een hele mooie muziekavond. Waar we een 2.500, 3.000 mensen hopen te ontvangen. Er zijn al kaarten te koop, dus wat dat betreft. En er zijn al een aantal mensen van ons al een week of 3 of een week of 6 heel hel aan het werken om de halve weerstand in orde te krijgen. Nou, ik houd het niet langer op. Ik zou zeggen, het wordt koud, maar ja, een ontbijt is koud, hè. Maar laat het nog smaken. Smaakt goed, dankjewel, dankjewel. Lekker gegeten vanmorgen. Ja, we zijn nog bezig, maar het is erg smakelijk, zeker. Was dat niet vroeg op? 7 uur stond ik hier. Is dat vroeg? Ja, na 3 uur vannacht op bed te liggen vond ik het wel redelijk vroeg vanochtend. Ja, maar er was gisteravond nog een feestje, zullen we het maar noemen. Hè? Ja. Nou, feestje, een groot feestje. Ja. Nou, het heeft goed gesmaakt, hè? Ja, ook ik ben nog bezig, maar ja, dan moeten we een goede boom hebben voor een lange dag, hè. Ja, wat een lange dag vandaag. Ja, vandaag is jubileumreceptie, er komen een hele hoop verenigingen, we hebben optredens en van alles, dat duurt tot vanavond. Dus ja, dat zeker tot 1 uur of 8. Dus we zijn nog wel even aan de gang. Nu is het dit jaar, hè? 8 keer 11 jaar. Wie ervaart ze dat? Bijzonder? Ja, ik moet eerlijk zeggen, ik ben er zelf niet zo druk bij wie deze heren, dus misschien kunnen ze er beter gaan over zeggen, over alle evenementen die georganiseerd zijn. Nou, dan schuiven we gewoon 1 plaats op, hè? Ja goed, het is voor als vereniging een fantastisch jaar gezien de activiteiten die we allemaal organiseren. We hebben nu 2 weken de Spiegeltent op de markt. Wat uniek als locatie is om hier de Spiegeltent te kunnen krijgen. En de evenementen die we vorige week hadden, die we kennen vanuit de receptie van de Prins en de matinee. Maar nu ook een weekend hebben gehad waar de jeugd de vrijdagavond heeft kunnen feestvieren. Wat normaal een doelgroep is die we niet zo snel bereiken, maar nu een keer wel hebben kunnen bereiken. En gisteren met Loop naar de Pomp en s'avonds een spetterend feest wat geweldig was qua sfeer. En dan vandaag nog als kers op de taart hebben we de receptie van de vereniging. Dus vanuit de vereniging een geweldig jubileumjaar. Ja. Ja, ik zie nu wel heerlijk genieten van dat ontbijt, hè? Ah ja, dat is altijd lekker om de dag zo te beginnen, ja.
krentenbroodjes in, een stukje kies. Ja, met zalm en alles erop en eraan. En zalm ook nog. Ja, dan geef maar lekker vers gevangen. Ja, dat mag het kosten vandaag. Ja. Zeker met zo'n Fiat moet dat kennen. Ja, 8 keer 11 jaar, dat is toch lang, hè? Ja, dat is op dat verzaad mogen weren, ja. Maar ja, ik zou zeggen, en dan gaat het drinken erbij ook nog. Ja, zeker. Gooie limonades dan. Mooie limonade en nog het gezondje ook nog, nemen de zalm. Het leven van een prinses en van het gezelschap is altijd gezond ook. Hè. Ja. Niet alleen. Ja, ik zou zeggen, laat het nog smaken. Ja, dankjewel. Dan vroeg ik aandacht. Op dit moment naar voren zien we hoogdorstlustige hoogheid, onze vorst. En u het woord om de gast te verwelkomen, alsjeblieft. Dank je wel. En wat is het schoon en fijn om hier het Remunse zunke door de spiegeltjes naar binnen te zien komen, of door de glijsjes moet ik eigenlijk zeggen, door het glazen lood. En als ze dan zo rondkijkt, dan zie ze op die spiegeltjes alles schoon weer kaatsen. En wat schoon om ook te zien vanmorgen dat er zoveel ulen hier aanwezig zijn. Ook zijn er een paar ulen. Ik heb er zelf een beetje ervaring met. Die gaat krenkig zijn. En ook heel bijzonder jammer dat natuurlijk onze stadsjeugdprins vanmorgen niet ongeros kan zijn. Maar de 2 adjudanten, Floor en Jurre, zijn er wel. Gerheid, alles goed, rechtop. En ik weet zeker dat je strakjes nog even goed onze stadsjeugdprins gaat vertroetelen. Dat er weer snel beter werd. Behalve de Lerchenwald muzikanten, goedemorgen ook aan u, heeft de vereniging gemeend om u nog een muzikale verrassing te brengen. En ja, degene die hier al gaat eerder waren tussen 9:30 en 10, die hebben hem ongetwijfeld zien binnenkomen. En ik heb het genoegen gehad dat hij recht tegenover mij heeft mogen zitten met eten. Hij was heel vlot met eten, maar dat kan nog niet anders, want hij wist dat er nog het speciaal voor u kunt brengen. En uit het stadje van lol en plezier. En 2 weken geleden was hij op zondag bij het ADA-adjudanten-syndicaat. Ook zo dat ik zie dat er zoveel ADA-adjudanten, smakelijk ADA-adjudanten vandaag hier zijn. Daar heeft hij een fabuleus optreden verzorgd. En mocht ik uw aandacht en het welgemeend aankondigen van neem eens meer en neem eens minder als Frans Pollux. Allemaal aardprinsen. Eindelijk, zei ze. Ja, eindelijk. Ja, we worden gaan wachten. Want ja, we zitten hier als aardprins van Stadvastelovensvereniging De Nuur. 8 keer 11. En ja, dit zijn de meest beste prinsen van De Nuur. Ja, en wanneer was het prins? 2008. 2008? Olympisch jaar en vastelovend toch eens. Ja, dat is al wel even geleden, hè? Dat is al geleden, maar ik zie er nog steeds jong goed gelukkig. Dus, ja, dat was eigenlijk mijn tweede vraag, dus is dat nog jong goed? Ja, maar dat komt omdat ik bij zo'n voortreffelijke groep zit. Als ze een prins was geweest, kan ze dan nog een keer prins worden? Of? Nee. Dat is één keer prins en voor altijd aardprins. Ja, dat is ook heel belangrijk, want dat moet ook maar 1 keer in die leven doen. Nu zeggen heel veel oud-prinsen, dat is een belevenis in mijn leven geweest. Dat zal ik nooit vergeten. Nou, ik wil er elke keer weer ook door andere aardprinsen aan herinneren. Dus, en het is ook, het is speciaal, het is geweldig, om zo'n rol te vervullen. En dat duizen dan vol enthousiasme totdat ze niet meer kunnen. En dan is het klaar. Heerlijk. Ja, als je nu kijkt naar wie ze zelf prins was en de prins van nu, zien er toch dingen in veranderd? Nou, wat heel leuk is, Hans Strauss senior, die heeft ooit een paar kleuren in de muts gedaan. Ik heb dat in 2008 herhaald. En ik zie steeds meer prinsen dat ze kleuren in de muts hebben. Dus de vastelovenskleuren. Boete, het blauw en wit van Remun. Ja, maar ik bedoel ook een beetje de sfeer eromheen.
Nou, nee, want in mijn tijd waren al statie voor statie en dat is nog steeds de grote Frans Volksstrijd nu op. Dat begint over een lente weer, dat is ook een heel aard liedje, dat werd nog steeds gezongen. Gisteren voor Peppy Graf hier, met Big Benny, ja, dat is toch al van heel veel jaren, dus wat dat betreft ga je dit nog gewend door. En dan natuurlijk gistermiddag het Martinet. Ja, dat wordt toch wel heel speciaal dat allemaal die mensen dan ook weer bijeenkomen om dat jubileum te vieren. Dan kijken ze toch wel naar uit, ja. En dan allemaal kennen ze die liedjes, hè? Die zingen ze vlekkeloos met. Dus dan zijn die LP's die de nu ooit heeft uitgebracht en daar werd dan uitgeput door de Boeskeband en het Prinsen die regelen dat allemaal. Dus dat is een ding en dan vastelovens zondag meen dan bij de pomp echt. Loop naar de pomp. Ja, want die traditie die blijft, hè? Bij de pomp. Ja, dat is het nieuws, hè. Dat is nu de 4e keer geloof ik. En het werd steeds groter en groter. En het liep wel over de nu merkspektakel weer in de bund, ja. En laten we nu lekker luisteren naar Pollux en zien de muziek en nog een fijne zondag. Dankjewel, hè. De Duel, het in een jubileum, altijd gaat bijzonders. En het is een bijzondere ochtend, een bijzondere morgen, want we brunchen hier allemaal samen. Vanwege ons 8x11 jubileum. Van ons leven Stadsvastelovensvereniging De Duel. En niet zo bescheiden Frans, mocht best gaan dunder bij me te staan. Ik ben de Remunse Vors en niet de Venlose Vors. Dus dan mocht ze gaan dunder bij komen staan. De Duel, de schoonste vereniging van Limburg, die al decennia waakt over tradities en waarden van Remun en de Limburgse vastelovens. Na de brunch hebben we voor de verenigingsreceptie. Maar we hebben ook de eer, dat is een traditie bij de Duel, om 1 keer in de 11 jaar een speciaal persoon, hoe ver van vind je dat voor in het Sunke moeten zitten, in het Sunke te zitten. En ik zei zojuist net niet voor niks, maakte ik de relatie met het aard-adjudantensyndicaat. Die zijn nog steeds wakker, zenig en heurig. En vandaag gewoon voor dicht in het Sunke zitten, Frans. Want 1 keer in de 11 jaar reikt de Duel in de prestigieuze titel uit. De zogenoemde Gouden Montlier. En deze prestigieuze titel, Frans, heeft de Duel gemeend vandaag aan dich toe te kennen. Griet titulair, Huub Mans en Huub Stapel. Dat zijn die voormalige voorgangers, dragers van de Gouden Montlier. En voor degenen die het niet weten, ik neem aan dat iedere uur dat wit in deze spiegeltent, maar dan toch maar even voor de zekerheid. Een promovendus die zijn afkomst niet verloochent, de Limburgse taal en het Limburgerzin nationaal en internationaal uitdruk, uitsluitend uitgereikt in jubileumjaren. En laat nu per toeval zo zijn dat voor dich speciaal in het 8x11 jubileumjaar op de vastelovenszondag, niet vastelovenszondag, maar de zondag van de jubileumreceptie, die naar voren hebben gevraagd. Frans, toen was een man van verhalen, een man van muziek, maar vooral ook een Limburgse man. Die werk luidt diepe sporen achter in ons gemeenschap. Die liedjes, die teksten, die optredens hebben Limburg niet alleen een stem gegeven, maar hebben Limburg ook een ziel gegeven. Ook buiten als provincie. Verzeen en verveulen, die bijdragen in het bijzonder aan de Limburgse en dus ook de Remunse vastelovend. Want vastelovend is meer dan alleen een feest. Dat werd ook wel eens vergeten. En ik heb dich wel eens horen zeggen op een angerbuen wie ze de orde van de Gulden Humor uitgereikt kreeg. Het serieuze niet serieus maken. En daar komt ze dadelijk vast en zeker zelf nog wel even op terug, want dat is dich groot gegeven. Maar het is een viering de vastelovend van Wim Verzeen. Tradities, taal, verbondenheid. En dich Frans begrijpt dat als geen angeren. Die werk is zo doordrenkt van deze geest en van die doelstelling dat voor daarom vandaag dich de Gouden Montlier gewoon toekennen. Die solo-carrières zijn zeer vermaard. Die liedjes raken mensen en brengen de boodschap over. Schrijver, dus zelfs enkele jaren stadsdichter geweest in Venlo, maar dat vond ze maar niks. Wie door niet nader te nemen politieke partij zoveel stemmen kreeg dat ze na 3 jaar stadsdichter de muts maar weer bij de willen gegooid is. Maker van podcasts, we hadden het er zojuist nog over. En, heel bijzonder voor de voetballiefhebbers, doe als schrijver van Alles Hey is VVV. Het clublied van VVV. En of het nu optreden is in een Paradiso of voor een vol carré, schrijver van columns, tekstschrijver van opera El Rij, theatermaker, theatertours, tekstschrijver van het Draaksteken en zelfs de Gruffelo in het Limburgs vertaald, beste mensen. Wim kent het boek de Gruffelo niet, Frans heeft het vertaald in het Limburgs.
De Venlose Revue hebben ze die bijdrage ingeleverd. En hoe zei goed over Venlo, maar als ik het heb over het Bevrijdingsfestival, was dit ook een van de componisten van het bijzondere lied vorig jaar, wie hier de nationale opening van het Bevrijdingsfestival van Nederland was. Daar zit zich ook achter. En natuurlijk nu die recente theatertour met Lex Uiting, zonder andere grootheid, helaas ook weer uit Venlo, ja, samen met het Metropoolorkest. En in 2026 nog een kers op de taart. Beste Frans, ik was zelf 2 weken geleden, mocht ik getuige zijn van die optreden bij het Adertjudanten-syndicaat. En ik mocht er niet te veel voor zeggen, want anders mogen bij het Adertjudanten-syndicaat nooit meer binnen, want er mogen alleen Adertjudanten binnen. Aad-vorsten, de regerend vorst. En heel af en toe, korte tijd, een stadsprins. En dan nog kortere tijd, de adjudanten van dit jaar. Maar beste Frans, du bent ook een woordkunstenaar. Du legt koppelingen, ja zelfs wetenschappelijk. Du laat jaartallen verdwijnen, jaartallen toevoegen in de historie. En wat Stichtop presteerde is 19 januari. Ik heb van heel veel adjudanten gezien en gehoord en ik heb het zelf ervaren. De emotie stinkt bij iedereen in de uig en het vulde in de pens. Ik kijk even naar het aas. Ja. Beste Frans, ik ga afronden. De Gouden Mondlier, uitgereikt door de Nieuwelgemeun, is een eerbetoon aan degene die carnaval, vastelovend en cultuur in Limburg naar nieuwe hoogtes brengt. Eerdere toekenners heb ik zojuist ontvangen, of benoemd. En dat zijn mensen die met hun werk een blijvende impact hebben gehad op de Remunse en de Limburgse vastelovend. En vandaag voegen we verdiende naam toe aan dit illustere Rieke. Net zoals de Nieuwelgemeun, die waakt over de Limburgse vastelovendscultuur, dus doe dat met die muziek, die teksten en die optredens. Frans, de Gouden Mondlier is bedoeld, terwijl het carillon klinkt, en dat kan niet anders dan dat het zo bedoeld is bedoeld voor mensen die het verschil maken. En dit hebben ze keer op keer bewezen dat ze dat verschil maken. Door dus niet alleen die bijdragers aan het behoud van de Limburgse cultuur, maar hebben ze de Limburgse cultuur ook vernieuwd. Die werk inspireert mensen, verbindt mensen en emotioneert mensen. Beste Frans, en eindelijk weten we zeker, en daarom zijn we er vol overtuigd dat deze toekenning vandaag niet beter had kunnen zijn. Doe stops niet meer vandaag. Doe geest door. En ook dat vind ik weer schoon om te benoemen. Die vastelovenscultuur, die poëzie, die emotie, zijn verheiligd van overtuigd dat ook met deze bijzondere titel dicht dan niet met stops. Beste Frans, het is nu een groot genoegen en een grote eer om vandaag, en ik vroeg daarvoor, de stadsprins van Remun, de 8x11 jubileumprins van de Nieuwelzine Dorslustige Hoogheid Joost de Eerste, om het podium te betreden, om dich Frans toe te kennen, de Gouden Mondlier van de Stadsvastelovensvereniging De Nieuw Remun. Proficiat! Wie zijt er vurig? Drager van de Gouden Mondlier in het 8x11 jubileumjaar 2024, Frans Pollux. En wie de Portugezen en de Spanjolen in de 16e eeuw Midden- en Zuid-Amerika veroverden, waren die Portugezen en die Spanjolen, dat waren eigenlijk de nuchtere westerlingen. En die mensen die er woonden, die hadden allemaal rare gebroeken, rare tradities, rare rituelen. Moesten die Portugezen en die Spanjolen niks voor hebben. Alle rituelen die zij tof vonden, hadden te maken met de kerk en de rest moest kapot gemaakt worden. Een van de rituelen die inboorlingen door in Zuid-Amerika hadden, was dat ze hadden een plant, de cassaveplant. Cassave is super gunstig, want het groeit in allerlei bizarre omstandigheden toch. En er zit keiveel energie in. Dus als er niks groeit, kunnen ze altijd nog cassave pikken. Maar die inboorlingen hadden bizarre rituelen rondom het eten van cassave. Het duurde
een week voordat de cassaveplant überhaupt geschikt was om te consumeren, dat ze er allemaal rare dingen mee deden. Gingen er om dansen, ze gingen die plant naadmaken, ze versneden hem, gingen er weer om dansen. 's Nachts moest het dan rond het kampvuur, moest je dan met allemaal die planten allemaal rare dingen doen. Dan moest je het weer drogen. En pas nog een week en soms nog 2 weken oten die inboorlingen die cassaves. Ja, Portugezen, Spanjaarden, tradities, weg ermee, maar die cassaveplant was handig. Die groeide namelijk ook in allemaal die andere koloniën van de Portugezen, de rest van de wereld, waar verder niks groeide. Dus de Portugezen hebben die cassaveplant over het ganse wereldrijk geëxporteerd. Wel de plant, maar niet die rare rituelen. En wat blijkt nou? Als ze iets van plantjes wets en dan kunnen ze een cassaveplant tegen, dan moest vooral gaan cassave pikken. Want in cassave zitten cyanide. En als ze dat eet, dat is een beetje giftig, niet super giftig, maar cumulatief giftig. Dat betekent wie meer cassave ze pikt, wie giftiger het is en als ze dat maar bijvoorbeeld een jaar is of 1,5 jaar, dan bouwen ze langzaam allerlei spierproblemen op. Uiteindelijk raakt ze verlamd en uiteindelijk geeft ze dood. En wat blijkt nou? Die rituelen van die inboorlingen waren gebaseerd op het feit wat ze met zo'n plant moest doen om die cyanide eruit te krijgen. Dat duurt kei lang. Dan moest met die plant van alles doen. Dan moest hem namaken, dan moest hem drugen, dan moest hem versnijden. Ze deden er allerlei dansjes meer. Maar dat waren rieten geworden. En die mensen wisten dat zelf ook niet meer. Die wisten niet dat die plant, die wisten niet meer precies waarom ze dat deden. Maar ze deden het en door hem kosten ze cassave pikken. En die Portugezen holden die rituelen weg. Brachten die cassave over het ganse wereldrijk. Waar nemens die rituelen deed. Dus binnen de kortste keren in het ganse Portugese wereldrijk vele mensen doen het neer. En ze hadden geen idee waarom. Want dat kwam omdat ze 2 jaar lang cassaves waren aan het pikken. En ik vertel dit verhaal altijd om het belang aan te geven van rituelen en ceremonies. De kind zich afvragen, waarom doen we dit? Wat we nu aan het doen ziet. Ja, je ziet hier dat je ook wat te eten krijgt. Wat ook een soort ritueel is. We doen dit samen, niet alleen. En het feit dat we dit samen doen en niet alleen. En dat we de vastelovend ook samen vieren en niet alleen. En dat we alles rondom de vastelovend samen doen en niet alleen. Dat de prins niet alleen is, maar dat ook adjudanten. Een rot van 11 rondom de vors. Dat maakt dat ritueel, die gemeenschap, ons een identiteit geeft. Het goeie aan de vastelovend en aan samen eten is dat de mensen waarmee ze het ritueel deel, zoals ze samen aan het vieren is, die stonden ook fysiek nevendig. Het is een fysieke nabijheid. Vastelovendheid een grondgebied en om samen vieren dat ze op dezelfde grond rondlopen, waar die elders en waar die oma en opa vroeger ook rondgelopen hebben en in zekere zin nog dezelfde liedjes hebben gezongen. En die rites, boete eten, hebben niet altijd een functie of een duidelijke functie meer. We doen het, we maken van het niet serieuze iets serieus, omdat we ermee de tijd stopzetten. Als we samen zo'n ritueel delen, je zit nu nog mee aan het luisteren, je kijkt me allemaal aan met open mond. We delen op dit moment, we delen iets. We maken hetzelfde mee, dat synchroniseert. En of je nou met me inziet of niks, geef een soort van gedeelde ervaring. En dat bindt ook. Die mensen die hier nu zitten en waarmee ze de vastelovend viers, die kunnen ze de rest van het jaar tegenkomen. En het feit dat ze dit gedeeld hebben, scheppen een band. En die kunnen ze makkelijker gewoon vragen voor een cupje sokker als ze in de buurt was, of als die een fietsband kapot is, of veel heftigere dingen in het leven. Dit is wat rituelen en vastelovend in het bijzonder tot cement van de gemeenschap maken. En nu weet je ook waarom je dadelijk iets vult bij het liedje wat in een Venlo neerzingt, die zich eigenlijk tot niks bij kan voorstellen, maar puur omdat jij dat gevuld met zien alle deelt, gaat er dadelijk iets gebeuren, of ik nou vals zing of niet. Dat komt niet door mij, maar dat komt omdat het liedje ergens in ook zit en omdat ook elders dit al zongen en omdat dit Remundeneren bindt over de ganse wereld. Ik kon er in Venlo gruuts over vertellen en ik kon ook vertellen dat ik zelden in zo'n warm gezelschap ben ontvangen als vandaag bij de jubileumbrunch van de Nieuw. En het ontbijt is inmiddels vervangen. Er stonden nu 3 scholen met cassave. Voor mensen die dadelijk nog met al die waanzinnige plekjes. De wan en de steen en de mel. Maar één plekje door, linksboven. Dat plekje, dat is toch zo ver. Het lied aan de rand van het stedje en midden erin. Hoza, Münsterplein. Door op het Münsterplein.
doorsteekt een nu fontein. Een pomp, maar dat is bluf, die gaat geen water. Een Kupersmonument en ook een frietentent. Ze stijgt er van alles bijeen door op het Munsterplein. En de Nieuwe Zee. En al onze blozers en zangers, die geven door zomers concert. En al wat maar even kan lopen, dat gaat dan gezellig doorheen. En hastig de oren dan toeten, dan gaat met tevreden naar huis. En neem aan het eind van de oven een tuitje met friet op de voet. Door op dat Munsterplein, doorsteekt een nu fontein. Een pomp, maar dat is blauw, die gaat geen water op dat Munsterplein. Super bedankt, dank je. En een goede vastelovend. Ben je verrast? Ja, ik ben zeker verrast. Ja, als Venloneer. En dit is een onderscheiding die ook maar 1 keer in de 11 jaar werd uitgereikt. Dus ja, ik ben zeker verrast. Ja, en natuurlijk hele ligustere voorgangers hebben ze erbij gehad. Hè? Dus opvallend veel trouwens uit de gemeente Venlo. Huub Stapel uit de gemeente Venlo, Krietiteleer uit de gemeente Venlo. Huub Mans is nog vervangend burgemeester geweest in Venlo. Dat is toch ook een beetje een Venlose prijs, denk ik, inmiddels. Ja, dat is echt een Venlose prijs het waren dan, hè? Weet je dat eigenlijk zegt. Natuurlijk heel veel lovende woorden vooraf. Heel palmares. Ja goed, dat zullen we allemaal niet herhalen. Maar wie heeft ze dat eigenlijk ervaren vanmorgen? Nog een munt komen en dan een ontbijtje en dan eigenlijk heel denken, nou ik moet gewoon een nummer gaan zingen, that's it. Ja, dit is goed uit de nek gedraaid, zeggen we dan in Venlo. Het ontbijt was heerlijk en ik zat ook nog bij de Prins aan tafel en bij de Vors. Dus ik had sowieso een leuke avond en een leuke morgen. En ik dacht, ik gewoon een liedje zingen, een paar liedjes in het Venlo's. Ja. En toen word ik overvallen, dus, maar hij moest me iedere morgen mee overvallen. Ja, zeker met zo'n lekker ontbijt wat erbij zit. Ook dat nog eens, ja. Nou, dan hebben ze een liedje gezongen hè, van het Munsterplein en dan zien ze dat alle mensen, dat raakt hun, hè, dat gaat diep in de ziel. Wie ervaart ze dat dan als ze op het podium steeds? Ja, maar dat ligt natuurlijk niet aan mij. Dat komt door dat liedje, wat mensen dat ook kennen. Dus dat is een soort van gedeeld wat in het collectieve geheugen van, in dit geval, Remundeneren zit. En ik maak dat dan heel even wakker. En dat is wel mooi om dat te zien, wat er dan... Ja, dus je ziet aan de gezichten, dat het mensen wel even raken of zo. Dat komt dan binnen. Ik heb dat ook met Venlose liedjes. En ik moet zeggen, ik vind dit ook een heel mooi liedje. Ik vind het puur als liedje een heel mooi liedje. Maar de betekenis die het dan nog heeft voor Remundeneren vind ik extra veel. Nou ja, het was in ieder geval een bijzondere trip om nooit te vergeten om vanmorgen naar een munt te rijden. Ik kon ze er in Venlo alles over vertellen. Ik zweer het niet. Het is echt waar. De uur besteedt 8 keer 11 jaar. Hyper de piep. Hyper de piep. Nee, dat gaan we geen 88 keer doen, hè. Weet je het nog? Korter. Hé, jong, ik zweer het niet. Het is maar goed dat ik al die jaren achter de schermen een uisje in het zeil gehaaien heb. Want nu hoor, wouden ze mij Krit Lambrechts penningmeester maken. Hé, als ik Krit, terwijl er jaren reup aan de gaan, mijn braam, geef mij de macht, ik laat die pieken gelijk over de pinten klotsen. Die ulen, die doen alleen maar harken. Die geven lauw uit, alleen maar potten. Dus eigenlijk ken ik hier, de dubbelbekroonde keizerlijke ere op een grootvars, kan ik roepen wat ik wil, maar ik heb eigenlijk geen kloten te zeggen. Nee.
En nu hoor ik het voltallige bestuur, hoor ik gewoon help denken, dat klopt op. Maar ja, bij de prinsen stel ik voor dat een vrouw echt opgenomen moest worden bij ons aardprinsen handjes. Jong, ik zweer het niet. Er gingen er gelijk weer 3 aardprinsen van de eerste, derde en zesde vrouw af. Maar ja, we hebben nu wel de nieuwe president. Ik moet zeggen, de president, die is voor alle vrouwen nu van A tot Z heel alert. Een doordinkertje, hè? Ik hou alleen niet dat ik zelf voorbij holt met dubbel D. Want bij de Aardprinsenclub werden alle protocollen aan de laars gelapt. En dan moesten we hier dit even weg om het huis te trekken en dan kunnen we zo de hoed trekken. Hé, net of ik toes ben. Ja, dit zie je nog niet meer, joh. Het zien maar ulen. Ja, het is maar een spelje, joh. Ja, kijk je? Kijk. Och, te hoor ik ook. Dat is waar. Heb ze hem? Ja, god voor de god voor. Opper keizerlijke ere grootvorst. Ja, ik zal u weer opnieuw aandoen. Mogen u bedanken voor uw geweldige optreden. Volgens mij heeft iedereen het gehoord en verstaan. Ja, ik denk dat het inderdaad tijd werd om de ding maar gewoon af te doen. Ik voel me zeer vereerd dat ik meneer de Uil mocht dragen voor de komende 11 jaar. Ik zal dat ook met grutsigheid doen. Ik zal ook alert blijven. Hoewel ik toch af en toe een uitje dicht moet kniepen. Nee. Nou, vooruit dan. Mogen u hartelijk bedanken hiervoor. En sowieso ook voor uw optreden. Mocht even nog een groot applaus. En gaan ze me voor 11 jaar weer terug. Nou, dan weet de Mars ook wel, joh. Vooruit, hè, van een 9 uur vandaag. Lief mensen, wat hier gaat gebeuren, dat is ganz bijzonder. In 2014, wie het jubileum Stadsprins 7x11 Prins Roger I als voorging, zijn er op deze zondag 2 bijzondere Ule-onderscheidingen uitgereikt. Dat was toen de titel Ministreel aan Mieke Berde en dat was ook de Orde van Vorsrijn aan aartsstadsprins Rob Vossen. De afgelopen jaren hebben voor gemeend dukker die bijzondere titulaturen toch al ook niet alleen in 11 jaar uit te reiken, maar we hebben bijvoorbeeld Hans Leyendekkers de titel van Ministreel verleend. En we hebben ook aartsstadsprins Ton 1 Spijtjes benoemd in de Orde van Vorsrijn. Maar wat nu staat te gebeuren, ik durf zelfs te stellen dat er geen levende uil is in deze spiegeltent die dat ooit heeft metgemaakt. En als ik zeg de Orde van Vorsrijn, dan is dat een brugje. Want Rijn 1 Piels Zaliger, de aartsstadsprins in 1946, en ik durf met recht te stellen, en de erearchivaris is het volgens mij roerend met me eens als ik zeg, veel leven nog Wim Duiderschat. De schoonste prins, de schoonste spreuk, sorry aan prinsen, maar de schoonste spreuk in het jaar na de oorlog, de eerste stadsprins na de oorlog, veel leven nog Wim
is ook de laatste, de eerste, de enige die de titel grootste strootverken van de Neul mocht dragen. En voor het eerst is die titulatuur terug te vinden in 1952. Sorry als ik het serieus weer, maar ik zeg dat wel. In 1952 in het Schwetzkammerzaal. Maar wanneer de titel ooit aan Rijn Eindpils verleend is, of dat er toen nog Rijn was, of dat het al nooit in Prinsschap was, dat is niet te achterhalen gebleken. Wel is een feit dat vanaf 1952 de titel grootste strootverken in het Schwetzkammerzaal is opgenomen en die terug Rijn Eindpils zaliger. Maar beste mensen, ik ga nog verklappen. Vandaag gewoon weer Emes benoemen tot grootste strootverken van de Neul. Nou, in elk geval 1952, dat staat vast. En we hebben ons de afgelopen jaren, en ik kom dadelijk ook nog een keer terug op Frans, zien vermaarde woord bij de aanzetting wie hij jaren toevoegde en leed verdwijnen. Maar we hebben de laatste jaren wel goed rondgekeken. Maar we hebben gezocht naar voorbeelden. Wat zal nu een grootste strootverken voor identiteiten moeten hebben? Ik kan u melden dat met vorstelijke filmografie er een filmpje gecompileerd is van 1 minuut 25, dus het is heel kort, maar het is wel de moeite waard. En goed hel. Goed hel. Krit, kom ze alsjeblieft naar voren. Zo. Het was stiekem toch geen voorbeeld. Maar als er door één Emes in het bijzonder is, die ons regelmatig allemaal de wenkbrauwen uit fronsen, dan denken we toch wel allemaal als Ule hetzelfde. Oh god, oh god, oh god, wat heeft hij me nu weer goed gehaald. Zowel in rockkostuum, zonder rockkostuum, halve rockkostuum, ze hebben van net allemaal gezien. Maar als we nu ganz eerlijk zijn, beste mensen, zelfs Frans uit Venlo zal ganz eerlijk zijn als lid van de Nate Raaf. Hij is nog geen adjudant, ze zal er waarschijnlijk wellicht nooit weeren, maar hij was wel abakkes. Misschien heeft het daarmee te maken, als we ganz eerlijk zijn, vinden we dit stiekem, mits het binnen de perken blijft, geen kwaaigheid erin zit. Toch kunnen we er allemaal een beetje om lachen. En daar is in principe het straatwerken, de titel straatwerken ook voor bedoeld. Om vooral de serieuze kant niet te serieus te maken. En om te toetsen of er geen kwaaigheid in die handelingen zit, hebben we dat ook vele jaren bestudeerd en geanalyseerd. En ook hebben we bestudeerd of het wel echt straatwerkerswaardig gedrag is. En daar waren we snel uit. In de laatste 2 maal 11 jaar en een beetje is er geen dikker, groter werken bij de Neul. En één ding is zeker. Hij zal zich toch nog ook wel zo gaat jaren gaan blijven gedragen. Dus daar kunt ze toch niks meer aan veranderen. Maar één ding staat boven alles boven kijf. Wel, met een groot ulehert. Beste Krit, ik ga dich wel een voorwaarde metgeven. Deze titel, bijzondere titel, mag nooit als excuus gebruikt worden voor toekomstig gedrag vanaf de dag van vandaag. Dus nooit als excuus gebruiken, want dus is het werd allemaal vastgelachen en het werd tegen de gebruik. En dan even terug naar Frans, naar aanleiding van zijn optreden bij het Aas, ten aanzien van het laten verdwijnen van die jaren. En dan rond je ook af, want dan laat ik zien. Theo zou ze nog heel even mijn testje willen pakken. Dat ben ik het vergeten. En dan wil ik laten horen en zien waarom dat de cirkel rond is, dat dit vandaag gebeurt. Rijn Eindpils was stadsprins in 1946. En in 1952 dus de eerste keer de vermelding van grootste straatwerken in de Neul. Dat is 73 jaar.
73 jaar tussen 1952 en de dag van vandaag. Maar het is dit jaar ook 80 jaar bevrijding. En Rijn Piels was de eerste prins na de oorlog over bevrijd zijn. Hij had een prachtige spreuk. En 73 en 80, wat betekent dat nu? De NUL viert dit jaar 8x11. Dat betekent dat er 7 keer 11 jubilea als voor zijn gegaan. Wat is nu 73 plus 7? Is 80. Dus zonder dat we daar hele magische dingen aan hebben hoeven te doen, zijn er gewoon 7 jaar bijgekomen. Beste Frans, dat heb ik van dich geleerd 2 weken geleden. En gewoon weer van 73 jaar naar 80. En dan is dus de cirkel rond. Want als we dan ook nog in hetzelfde jaar een prachtig blijvend aandenken door de Festiviteitenstichting en de NUL kunnen aanbieden aan al ons kinderen, 3000 kinderbeuk, vastelavond in Remun, met de NUL en het straatwerken, dan snap je dat de cirkel rond is, dat in het jaar van 80 jaar bevrijding een straatwerkenboel komt en dat de NUL, het gemeenteheid, naar alle logica en serieuze kaal kunnen we dat noemen doet zeggen, dat we na 7 van die 11 jubilea plus die 73 zitten we ook op de 80. En dat we ook nog dit jaar de 80ste stadsprins van Remun en de 8x11 jubileumprins van de NUL hebben. Beste Krit, de NUL heeft besloten en gemeend om dich vandaag, en dat is ook voor de komende 77 jaar wat mij betreft, en dan heb ik er toch niks meer over te zeggen, de laatste, de titel toe te kennen en dich te benoemen tot grootste straatwerken van de NUL. En natuurlijk, net zoals de prachtige gouden mondlier, is ook dit straatwerken gemaakt door onze hofkunstenaar Rob Verstappen, de keizerlijke opperere grootvorst. Er komt nog een inscriptie achterin, want we wisten gaar niet of en wie voor dat zullen gaan doen. Maar er komt natuurlijk de datum van vandaag nog in te staan, maar dat doen we nou als Schoonsdag. En één ding is bijzonder aan dit werken. Want de titel straatwerken, dat is een werken waar een saxofoon werd vastgehouden. En we hebben gemeend dat er toch een verschil moest zitten tussen het reguliere straatwerken vanwege de reden die ik zojuist genoemd heb en de titel grootste straatwerken dat speciaal Rob een nieuw ontwerp gemaakt heeft met een draaginsigne, zodat niet wie die straatwerken dat om de nek hebben hangen, maar dat een grootste straatwerken dat prachtig op de rivier kan spannen. Beste Krit, het is me een eer om deze benoeming en deze versierselen aan dich toe te kennen. Krit, de heur zit. Het volk wil te horen. Ik maak plaats. Het woord is aan dich. Hoi je? Ja, dankjewel. Ik weet niet of ik er heel erg gelukkig mee moet zijn. Maar ja, en nou die filmpjes gezien te hebben, denk ik, ja. Maar het ging nog uit. Want godzijdank had ik het gevoel. Zo.